Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Met aflevering 12 van dit hier. Met optreden onder oren van Gurbe Douwstra in verband met zijn album Portier, Martijn van der Zanden. En we praten met Emiel van de Hoenekop. Aan me sta je soms nog stil, omdat je wilt weten hoe het met me gaat. Maak jij je wel eens zorgen? Vraag je je nog af of ik met beide benen op de grond ben blijven staan? En ik ben niet zoveel anders, misschien wat groter dan je denkt. Heb jij me losgelaten? Geen zorgen in je hoofd. En voel je nu vrij? Omdat het lijkt alsof jouw leven zoveel beter is zonder mij. Soms denk ik nog eens aan je en vraag ik me toch af hoe anders het leven toch had kunnen zijn. Als ik niet had hoeven vechten, altijd maar weer vluchten, niet had wakker hoeven liggen van de pijn. Maar volgens mij ben jij niet anders, misschien wat ouder dan ik denk. Heb jij me losgelaten? Geen zorgen in je hoofd. En voel je nu vrij? Omdat het lijkt alsof jouw leven zoveel beter is zonder mij. Ik heb je losgelaten, van mijn moeder naar een onbekende vrouw. Alsof mijn leven ook veel beter is zonder jou. Ik neem een portier, zoals ik ze kennen. Hij had in ieder geval een mooi verhaal. Deze inwoner van Ljouwts, maar hij had in Berlijn wennen. Hij komt eigenlijk uit Zeeland. Wij horen we net alleen een muzikaal, maar ook als mens had hij wel een mooi verhaal te vertellen. Door we straks met Portier in deze aflevering van Noorderwind. Leuk dat je erbij bent. Straks ik Gurbe Douwstra, mijn soort van mini-concert. Maar wij gaan eerst even dat orenverhaal. Dat verhaal van de Hoenekop en een nieuw album. Sageef als Kriets. Ik zag Emiel van de Hoenekop van de week op. Het lange interview komt op youtube.com/Noorderwind te staan. Maar dit vertelde hij al even oer het oor hier en het nieuwe album. Bodiem jurre, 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 bodiem jurre. De hechtepunten en dieptepunten, het moeilijkste van 2024 wie dat mijn eerste hier zonder Bouke. En we hadden nog een interview in en hier kwam naar mij, dus hier wat les van zijn poortje, dit en dat. En nu is Bouke, die wie eind 2023 in de gang. En daar had ik het nog altijd wel lastig mee eigenlijk. Nou, 2024 is Roxy en Pim ben ik nog eens een keer gang. Nou,
En nou ben ze er al jaar niet meer. Dus dat weer minder. Maar de Hoenekop houden we wel weer al je hichtepunten gewoon. Zwarte Cross. Naar je album uitgebracht. Zeg even skriet. We zijn verhuizen. We zijn weer omgegaan naar de Waarden. Dus er is van alles gebeurd in 2024. En ik ben weer aan het werk gegaan, zelfs in de scheepsbouw. 3 dagen in de week. En dan daar leid ik jongeren op tot scheepsbouwer, tot ijzerwerker. En dat vind ik schitterend om te doen. En dat weer echt nog weer een hechtepunt eigenlijk van 2024. Nu is het er begint, 4 mei, dat hele plein van. En dat we eigenlijk verloren binnen van een obscure band. Van die Hoenekop, die lui, wist wel, en Roeg. Dat we eigenlijk uitgegroeid binnen naar een band werd eigenlijk de hele familie. Hè, we hadden op die lollyfretterdagen echt, dan komen Heid en Mem en Paak en Beb, wist wel. En dat het hele gezin dat eigenlijk mooi vindt. En dus wat dat dan gaat, ben we daarin groeid. En nou ja, dat vind ik schitterend om te zien. Bouw die jurre kwartier. Bouw die jurre en de ossen dikte werden klauwen. Bouw die jurre. Het had ons ondertussen al te lang worden. Bouw die jurre, langer jongens. Het album, Sagevers Kriet. Ja. Wat is het verhaal van deze plaat? Dit is oorsgang als orenheren, zeg maar. Hier staan dus eigenlijk al iets van 6 noemers op. Hier staan ook al een aantal noemers op die al heel bekend zijn. Hè? Monsterachtig is van 2009, dat is al een heel schoft lijn. We Come From Friesland staat hierop. Ik maak je die idee. De Wraad in de Brand is de noemers van de film. Ja, en je staan 6 nummers op die we ook op opname hebben. Dus dit is bijna een soort compilatiealbum. Maar dat is hoe een prutte artiesten het zinwerig doen. Dus er staan bekende nummers op en er staan wat nieuwe pareltjes op. Zeg maar. Die nieuwe nummers, hoe ga je hem describen? Als je ideeën ben er altijd. Ik ga nog wel een boek en er staan nog wel 20 titels in. En, dus, maar op een gegeven moment, als ik ben hier en ik bedenk graag iets en dan gooi ik het weer aan de kant. Ik denk, meidje is net echt mijn sterkste punt. Maar als je besluit om een album uit te brengen en een cd-presentatie, dan mag het aan de bak. Dus dan pakken we eigenlijk de beste ideeën die daarin staan. En dan komen er vaak ook wel wat. Nou, er zit ook een noemer op, Gothic Scottic. En die is eigenlijk, dat noemen, dat leidt er al vanaf 2012, denk ik. Maar die gaan we nooit aanmaken. En dat wie elk album van die maar even aanmaken, het kwam er nooit van. En uiteindelijk is er hier opkwam. En dat is echt een pareltje worden. Dus het is een leuke compilatie van alles en nog. Op de snelweg, jij zit op je telefoon. Ik ben uit mijn doen vandaag, dat heb ik soms gewoon. Nepnieuws uit de radio, ik erger me kapot. En jij dan weer aan mij, maar je zegt het niet hardop. Ik voel de afstand, maar niets is wat het lijkt. Film ons samen lachend op een goed moment, met of zonder filter, de stralen van het scherm. Film ons samen lachend, met de achtergrondmuziek. Je weet toch dat het goed zit, als je ons zo ziet. Uitgepraat en moe in de lift van ons hotel. Ongekende luxe, een lang weekend voor onszelf. Op bed kijken we samen Dirty Dancing in het Duits. Ondanks Patrick Swayze pakken wij vannacht niet uit. Film ons samen lachend op een goed moment, met of zonder filter, de stralen van het scherm. Film ons samen lachend, met de achtergrondmuziek. Je weet toch dat het goed zit, als je ons
s'nachts wakker word met jou, zijn we weer verliefd. En bestaat de wereld even niet. Film ons samen lachend op een goed moment. Met of zonder filter, we stralen van het scherm. Film ons samen lachend met achtergrondmuziek. Je weet toch dat het goed zit als je ons zo ziet. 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 Martijn van der Zanden, mooi om hem weer eens even te gast te hebben. In dit najaar van Noren Wien. We beginnen met Hardgost en ik zeg mij opzet even Hardgost, want hij geeft wat meer nummers dan als gemiddeld. Dat had ik krijgen met een prachtig album. Het is zijn 5e soloalbum intussen. Hij had er aardige titelingen om hem te meiden. Doet hij meestal trouwens met zijn album. Dus ik had ook Gerber Douwstra. En het album heet Rond de Nou. Intussen ook op vinyl uit. En hij had zijn beide muzikale maten mijn naam. We beginnen eerst even een piepel praten. En dan is eigenlijk de vlier van Dijk, Gerber en Jan en Bonne. Welkom, hoe is het? Ja, goed. Ja. Altijd leuk om je te wijzen, Willem. Ja, altijd welkom. Hij is intussen al even uit. Ja. Het album is zo'n eind oktober er. En de cd weer er een mannen 4 weken eerder of zo, denk ik. Ja. Hoe zo het om op die plaat? Want hij is nog een beetje indaald. Hij eerder, er zijn wat reacties, hij is wat spelen. Ja, ik ben er heel tevreden over. Dat is, we hebben er meestal een hut om werken, maar degene die er vooral hut om werken, het is Bonne zelfs. Je moet alle knapjes goed doen. Ja, net alleen nog dat. Ja. Die had ik een protte nog extra inspelen en zongen en zo. En die had er heel gedegen en heel intensief mee aan de gang geweest. En dat vind ik, waarom te jaren op het album. Ik vind het een prachtig album worden. En deze moest op vinyl dus? Ja, dat wie een jeugddroom. Ik bedoel, ook in squalbandjes zie je het, hoe lang is dat? 55 jaar geleden of zo. Doe hier ik al het idee van, ik wil eens een keer een LP... Doe bestieren cd's nog net eerst, nou. Zou hard ben ik ze staren, hoor. Ja. Maar ik wil eens een plaat uitbrengen, een LP uitbrengen. En dat kwam er nooit van. En sinds de tijd dat ik mij mijn eerste elektrische bandje er rond daar weer er geen LP's meer, weer al je cd's. Ja. En ja, daar hingen we eens vol verlet van die band had ik net lang genoeg bestien om nog wat uit te brengen. Maar toen dacht ik op een gegeven moment, de laatste jaren heeft toch wel een beetje verschoven. Dat meestal ik vinyl blijkbaar wel aardig vinden. Dus ik dacht van dan is nou het moment om toch ik maar een LP uit te brengen. En ik weet net hoe vol ik zit met de OSL. Ja, dat weet ik net, maar... Dat je hebt een beetje bij, hè? Je hebt een letter op een zolder, en daar staat nog een doos. Ja, absoluut. Maar, dat is een beetje de muzikale traditie had. Ja, maar dat vind ik net slim. Ik heb vooral van mezelf zien. Ik wil graag dat het album ik op vinyl uitkwam. Dus vandaar dat er een plaat van is, ja, een LP. Ja. Hij ziet er prachtig uit. En daar is de man naast me verantwoordelijk voor. Maar ik ga hem, je hoort echt even mooi bij elkaar. Jan de Vries, mooiste beste muzikant natuurlijk. Maar deze opmaak. Hoe begint zo'n verhaal eigenlijk? Komt er een Gerber eerst maar een idee bij die? Of komt je zelf mee? Nee, dat is, dat komt door de titel en het nummer werd het nummer overgong. Dacht ik, het moet iets pluriforms wezen op de voorkant van mensen. En, dus dan ga je op zoek. En toen heb ik verschillende opties aan hem voorgeleid. En deze hebben we eruit gekozen. Dus zodoende. Ja, als je een producer probeert de goede loeden te pakken en de goede sound. Ja, en de opmaak van zijn plaat. En dan moet even de kleuren, de het verhaal bij natuurlijk. Ja, lees dan eerst de tekstnek of zo? Of ga dan eerst met Gerber zitten? Nou, die hadden we al heel vaak gehoord, die teksten. Dus, die kost nog wel dromen natuurlijk. Ja, die had ik al goed in de kop. Dus, dat is pas mij deze hoes begon toen de plaat eigenlijk al klaar weer. Ja, toen hadden we de tour zo'n beetje al hard. En toen hebben we met de plaat aan de gang gegaan. Ja, speciaal van vinyl dus. Ja. En dan moet je zien dat het een beetje klopt met elkaar. Het ontwerp en de muziek. En volgens mij ben we daar aardig in slaagd. Nou ja, oldschool en LP's. Echt wel mooi, hè? Fantastisch, ja. Is dat een manier van denken als een CD? Omdat hij wat grutter is?
Ja, daar heb je meer gevoel van. Ook omdat je zelf uit de LP-tijd komt, ik maar zeggen. Ik kreeg wat geurben zo, we gingen vroeger naar de put en dan zaten we daar de hele over daar zaten we daar om platen te beluisteren. En dan vol trots ging je dan met één in zo'n plastic tasje in de bus naar huis. Ja, dat was fantastisch, een beleving. En dat is wel een beetje minder worden, vind ik nou, met de Spotify en dat soort spul. Ja, het is wat killer worden. Ja. En ook de mensen ontmoet je niet meer in een platenzaak. En de charmes ben daar wat af, vind ik. Maar, dus prachtig om dan een LP ontwerpen te maken. Ja. Ik vind hem hartstikke mooi. Ik ken een man die onder kanot muziek, Bonne. Ja, dan komt Gurbe Douwstra, je hem ken elkaar, je hem speel ik met elkaar. Maar toch, was mijn plaat produceren. Dat liep me wel even een dingetje. Ja, zeker wel. Ja, maar we hebben gewoon... wij zitten maar in beiden. Krijg ik voor de tour... van hey, maar wat voor loot, jest. En we hebben wat referenties erbij pakt. En toen zei ik, je kan wel een mooie plaat van mij zien, volgens mij. Ja. Pak je dan eens een orenplaat erbij? Of pak je dan juist, hast een orenreferentie? Of is het helemaal iepen? Nou, ik heb zelf een smaak. Ik hou van bepaalde, een Americana, bluesy, directe klank. En Gurbe kwamen wat referenties en die hebben wat bij elkaar liggen. Van dit is wat ik denk, dit is wat Stoot denkt. Ik denk dat wel working is. Authentieke instrumenten. Geen elektronische dingen, alles akoestisch. Oorlog het microfoon vast doen. Ja. Wat is het moeilijkste bij zo'n platenproces? Is dat er een evenwicht in brengen? Dat hij dan een bepaalde column tint lood krijgt? Want het is natuurlijk redelijk akoestisch, hè? Het is redelijk akoestisch, ja. Wat we sowieso gewoon verkeersen hebben... en dat is bij een plaat net heel broekelijk... is beginnen met Gurbe. Gewoon akoestische gitaar en zang. Gewoon eigenlijk heel keel. Geen ritmische elementen, geen clicktrack. De mensen die platen opnemen weten wel wat dat is. Gewoon Gurbe met een akoestische gitaar. En speel je de versjes gewoon zoals ze betocht is. Zo basic mogelijk. Ja, en zoals ze feels. Wat vertelt maar dit verhaal. Ja. En daar een arrangement omheen te verzinnen wat past. Werd toch de gitaar en de zang altijd nog gewoon voorroon en mooi uit de verf komen. En volgens mij is dat wel slagen. En dan mag je nog een producer van Gurbe nemen. Hè? Ja, producer. Producer. Oh, is dat het oefenhok? Producer, hè? Nee. Ik moet dan altijd denken aan Weilen Milan van Sing Sing Studio. Producer, ja. You produce en I record. Bij dat mag ik daar altijd op denken. Ik vond hem heel warm klinken. Dank u wel. En dat jet zo'n plaat ik te hebben, vind ik. Dat weer de bedoeling. En ik, omdat het op vinyl gaat, moet het gewoon een fijn warm bad wezen. Hast voor een LP een oren mix nodig als voor een CD? Mix net zozeer heel oors, maar de mastering is wel oors. En de mastering heb ik die in. Het is toch gewoon een LP, heeft gewoon een dynamisch grut bereik. Dus dan mag alles gewoon iepener houden. En voor een CD troost dat meer het plafond in, om het even zo te zeggen. Gurbe, het gaat door de woorden, het gaat door die, maakt die zwaardigen. Maar worden we toch een hele persoonlijke plaat worden van jou? Ja, absoluut. Waar best ik zitten hier? Nou, ik merk gewoon door de tijd heen dat ik heel tijd oorsoortige versjes begon met te schreeuwen. Dat is eigenlijk, ik denk dat het ongeveer begonnen is op het moment dat ik paga waren. Ja, het klinkt wat raar, maar dat is het wel. Dan begin je meer na te denken over hoe het komt met deze vrouw. En je, net ook bij daarvoor net voor interesseerde, maar het komt meer bij me binnen. En dus ben dat ik verhoor de onderwerpen dan ik was oer jongst, was oer scroost. En zo noemen als romte, ja, dat komt van mij. Ik erger me wezenloos hoe je in dit land omgaan wordt met vluchtelingen en migranten. Dus ik vond dat ik daar eens een keer wat zeggen moest. En ja, wat het er net mee is, dus ja, zo wat. Ik heb je de plapen net? Nee, ik heb je de plapen net. Zat denk ik erover en daar gaat het mee om. En dat wil ik wat meer, nog wat meer jaren lid. Het wie in het verleden hier, ik heb er ook nog wel wat heel wieze dingen bij. En dat zoals het nou wat waar, wat ik spelen. Aasen, dat is wat een heel wies noemer is. Maar de serieuzere kant, inhoudelijk, die oorheerst het wel wat. Ja, dat viel me beter bij thuis. Aanstek is een aantal nummers spelen met Bonne en met Jan. Eerst nog even 2 oorzaken. Eerst bij 2024. Wat moet het u brengen met Gurbe Douwstra? Nou, wat binnen de plan? 2024, net zo vol. Hè. Het is alle doel dat begint taken meer. Nou, we hebben een soloprogramma op een paard. Maar hoe dat moet allemaal nog, het moet nog verkocht en het moet nog deelzet worden. En ik moet er vooral nog van schreeuwen. Dat is heel prematuur nog. Dat is heel prematuur. En ja, op dit stuit zitten we zelfs nog midden in de Oorskiertstoer van Friesikanen tegen met Pieter Wilkens en Marcel Smit. Wie het kleer?
Ja, wie het kleer, ja, god, maar Sherry, dit is de 5e toer. Als we deze dien hebben, hebben we Mijnwaar, hebben we 70 keer, meer dan 70 keer dit spelen. En daarvoor hebben we nog 4 jaar als Douwstra, Smit en Wilkens op een paard was met Troubadours doen. Ergens moest op een gegeven moment eens een keer besluiten van waar houdt het op? Want ja, ik bedoel, er is repertoire gedaan natuurlijk. Dat is het probleem eigenlijk net. Het weer wel een beetje, omdat ik wel zelfs het idee hier om Takemir weer solo op een paard. Marcel hier het idee om dan Takemir naar de Simmer solo op een paard. En toen zei Pieter van, nou dan wordt het wel heel lang voordat we met Frisicanen ook kennen. Dan ben je dus al vergeten. Nou, zal dat we wat afvallen. Maar dat is wel zo. Als er zo'n 2 hier tussen zit, ja, dan krijg je toch haast het idee van een reunieconcert of een reunietour. Dus we hebben eigenlijk zei van, nou nee, laten we dan hier een mooie afsluiter van meidje. En wie doen er nou nog een stuk of 8 jochen. De laatste is haast op Sontje in april in het Posthoes in het Jereveen. En dan maak je dan maar een groot feestje van een afscheidsfeestje, is maar. En je stop je net met musiceren. Absoluut net. En ik bedoel, weer ben ik Maarten van Koor. Dus het is net zo dat wie een journalist van de Leeuwarden Krant. Het is even G.M. Utelkoor. Nou, ik zeg, wie ben net trouwd, ja? Dus dat valt wel wat daar. Maar ik zeg, wie ben ik Maarten van Koor. Dus enkel meisje van net mij en maar meer muziek in deze setting van Frisicanen. Dat wil net zeggen dat we dat op een oor moment of op een oor manier werd waarschuwen. En we komen natuurlijk gewoon bij elkaar roeren vliegen. Als we hier binnen zijn, er beren bedronken voor maar. Zet ze dan zeggen, we blowen vreun. We blowen vreun. Maarten van het leven. Absoluut. Ja. Goed, waarom naar deze studio? Waarom naar het album? Want dat weer de aanleiding om Gurbe en zijn beide maten hier voor u te nodigen. Prachtig album, zit op de streamingsdiensten. En misschien had hij persoonlijk nog wel een paar lezen. Dan mag je even via zijn site informeren bij Gurbe Douwstra. Maar nu is hij dus live in Noorderwien. September stoorijn door de gruiden. De lucht is grauw en gries en koud. Ik jer het roezen van de rijden. In een saffer stille vrouw. De jest is zuiver al te roeken. De laatste snee is van het land. Red en bruin kleur je de toeken. Als wie het van een schildershand. En dan in een brek te diepen. Kleurt de hemel red als vuur. Een laatste glimke van de simmer. Vergoed voorbij, het is oer. Riech je ampuutjere wielgen. Stien als wachten zo'n veer. Als wie een stramme frontsoldaten. Wacht je door de tij wegkeer. Een kebbel kijst je in het diezen. De tongen taast het naar je gas. Die dreamjen kan ik niet verliezen. Lang je naar de ivre rest. En dan in een brek te diepen. Kleurt de hemel red als vuur. Een laatste glimke van de simmer. Vergoed voorbij, het is oer. Hier roenen wij je maar huis beiden.
O saferele hand in hand. We lieten los en we zwijgen. We voel verleerd van het verstand. Die breekt u Simon nog weer riepen. En zet u's hetten weer in vuur. U's leeft als de laatste simmer. Vergoed voorbij, het is oer. Ik meid me de laatste tijd wat zwaar door de toekomst. Net mijn eigen toekomst, ja. Ik ben 70, haast 21 hier. Ik weet ook meer verliezen als toekomst. Nee, ik meid me zwaar door de toekomst van mijn baan. En mijn bansbaan, want ik ben niet tussen een paar geworden. Want, laten we eerlijk wezen, als er nog niet veroordeeld. In wat voor vrouw zullen ze daarnaast een libje matten, als ze zo hard ben als ik nou? Is deze vrouw, ze staren gewoon net de laatste strijd wat ontverliezen? Er is een tijd van komen en er komt de tijd van gaan. Want hoest het ek besjost, er is een ein aan ons besteed. Ek omdat wie degen elk rekker uit het heet. Maar deze vrouw verliest als daar gewoon de laatste strijd. In een vierde toekomst had de zinnen us verschroeid. Mariette als Safiris had het zelfs al lang verknoeid. Wie tinkt al jarenlang, er komt vanzelfs ek wel bij goed. En als er dan het oos is nou, dan komt naar huis de vloer. Wat bloot dus bijna best ben, wat lid wie harrenij. Is deze hier de aast weer woest en leeg. Maar je ziet nog hoopje, en komt er haast een dij. Stje wie harren, tak op steeg en dreef. Er wordt al jaren praten zijn vertiet dat er wat bad. Maar altijd weer tijd genoeg, nou kom wie tijd te kwad. En wat u zegt van zijn wordt, voelt er bij u net in. Wie lig je bij de dij, u zou dat ding het naar de wind. Maar we krijgen maar een kans, Saffolle is wel wis. Er ben je plannen B of C, dit is wat het is. En wist ik maar in Joost, wie moet het je mij dwaan? Want wij al innig kennen deze vrouw nog toekomst jaar. Wat bloot dus ben en best ben, wat dit wie harrenij. Is deze hier de aast weer woest en leeg. Maar je ziet nog hoopje, komt er haast een dij. Stier wie harren toekomst tegen dreef. Er is een tijd van komen en er komt een tijd van gaan. Want hoest het ek besjost, er is een ein aan ons besteed. Ek omdat wie degen elk rek uit het tijd. Maar deze vrouw verliest als daar gewoon de laatste strijd. De laatste strijd.
We spelen vanzelfs net alleen nog noemers van het nieuwe album Ronte. Maar het binnen echt liedjes uit de tour die we met Australië deden. Hè? Begin vorig jaar een soort van Jidjes jubileumtour. Zondag. Bij gelegenheid van het feit dat ik vorig jaar zondag hier geworden ben. En daar hier ik al wat moeite mee. Ik hier nooit zo'n volle problemen in mijn leven. Maar wel doe ik zondag waar. En vooral omdat je heel iets vaker commentaar krijgt van mensen. Als ik eens een keer wat ondernemer wil, dat er zeker risico aan verbonden is, dan ben er al gauw gewoon iets in zeggen van, zoest dat nou wel doen? Ja. Ja, nee, ja, soms heb ze gelijk. Maar ik eerlijk aan, soms heb ze gelijk. Want doe ik een hier eens wat verlien. Voor het eerst in 25 jaar weer op wintersport geven, ik dat beter net waarkend. Voor de eerste deel scoorde ik een spier hierachter. En ik heb maar een uur op de lange laten staan. En de rest van de week verplicht après-ski gewoon. Echt net verkeerd trouwens, ja. Maar goed. 1, 2, 3. Ik woe rustig skiën naar de bergen van Tirol. Het is al even in dat ik daar wie. Soks is vanzelf wat oors, was op de e-bike naar de zon. Hoe wil ik dat mijn leven lang niet die? Maar skiën krijgt als fietsen tocht, ik soks verleer je niet. En als tu volst in dezelfde sneeuw. Elke nie in die zijtje meer, dat wordt ons grift in de. Van alle kanten kwam er goeierie. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Is de winter, dat is net vies te koud. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Dus hel ik in augustus al de redes van het jocht. Al zei mijn wiefke, doe al best wel wies. Maar ik kwam per wachtje op een oude stedentocht. Is aan winter vol mij pakken sneeuw en ijs. Maar het woer is net vriezen, dus toen moest ik wel wat oos. Ik koer naar Lapland of de Wijse Zee. Maar wat ik het ek vregen, ik kreeg het lid voor op de noos. Geen enkele vreugd vond dat een goed idee. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Denkst u dat het easy nog wel hoort? Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Maar achter de geraniums, daar ben ik nog net onthoud. Ik wil ik nog een reisje langs de Rijn. Al ben ik net meer de jongste, ik wil avonturen gaan. Want daar zon is mijn kans voor goed vervlijn. Dus hoe ik met de kunnen los het hele jaar ben spaar. Van Beeld tot aan de kust van Baskelon. Maar wat ik dat vertelde, alle jaar hetzelfde praat. Wist toen al eens wel goed bij die verstand. Wist toen wel hoeveel kilometers al staan in een mast. Was meer dan snijs die rondje om het toe. Als toen de trap naar Bobber is, haast toen al pin op wast. Dus bleef me thuis en praat nou net zo stoer. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Dat hele eind al in het goede brood. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Wist hoe vaar dat soort fratsen net te oud. Het is meer als oorlijke vriend ook een heel bijzonder verzoek kregen van een oud collega van mij, hier van de Omroep, van Jacob Stelwagen. Jacob zijn Klaas, die leidt haast op sterren en die hier on Jacob vregen, als er mij wil vregen woer, als ik een Frieske versie van de Stien opnemen woer. Het nummer van Bram Vermeulen, de Steen, wat elke iemand wel kent, denk ik. Nou ja, vanzelfs hoe ik dat wil doen. Gelukkig weer de tekst er al. En uiteindelijk hebben we het in, ik nog snel opgenomen, zodat Klaas het ik nog herkend had. En ik heb begrepen dat het letter bij zijn uitvaart ik broekt is. Dus speciaal voor Jacob, Klaas en de hele familie Stelwagen, de Stien.
Ik had een stierverlei in een rivier op Ede. Het wetter had een oorlog tenij. De stream van de rivier liet hem net keren. Het wetter vindt altijd een oren waai. Waar wit hij vol, mijn hemelwetter. Neemt de rivier mijn steentje, mij. En leidt hem glad en rond besliepen. Te resten in een leiden van de zee. Ik had een stierverlei in een rivier op Ede. Nou ben ik wist dat je me nooit vergeten. Ik lever het bewijs van mijn bestaan. Want trocht verliezen van die ene steen. Zal het wetter neer hetzelfde paard weggaan. We stierverlei in een rivier op Ede. Nou ben ik wist dat je me nooit vergeten. Ik lever het bewijs van mijn bestaan. Want trocht verliezen van die ene steen. Zal het wetter neer hetzelfde paard weggaan. Ja, dat besluit dan van dit kwarte setje, zeg maar, dit mini-optreden. Het titelnummer van dat laatste album, CD-LP Romte. Het weekendnummer werd we de tour, hield dit, de optredens van de tour hield dit mij eindigen. Romte. Eer wie dit lonen vuil gehouden, met elke neer ik welkom weer. Wie stien kleren jerms weer riepen, en hopen wat tot nederig hier. Der wie u zijn, zeg niet te volle. Sassieten wie dat in alcohol. En alles kan dat je maar willen. Een iepen het, een iepen door. Of hugenoot of onderdoeker, vlechtling van oorlog en geweld. Voort van de jermoed en de honger, omdat elk mensje leven telt. Nee, niet wie u zit te volle. Wie dien graag wat voor een oost. En alles kan dat je maar willen. Een iepen hek,
een iepen boer. Maar dan binder van die dwazen, die roepen lood, dit land is vol. Lege hollen, holle frazen, een lege ziel, ja dat vooral. Wie zong het beste land van dieren? De molen vol van eer en roem. Maar willen wij nog schoolblackberen? Zonder tevredenheid, waarom? Het is us nog gauw te volle. Laat het helpen on en on. Maar zo'n wie dat zelfs ik wolle, als vlechtling van een tichte doen. Dus hark je net bij al die dwazen, van mij om te even welke klik. De hutste robbers en de razers, die hebben wie recht nooit gelikt. Hier wordt dit land een veilige haven. Een veilig plak, een veilig thuis. Wie bij de school zonder te vregen? En zie je net om een excuus. Ik ben er wis van dat we willen. Dan binnen wie dat mijn waarin. Wat rond te hak in het en holle, had al die plak voor elke een. Wat rond te hak in het en holle, had al die plak voor elke een. Gerben Douwstra, Joert de gast dus. Ja, ik neem het maar even een soort van mini-concert. Had alles te kijken met dit album dus. Romte. Prachtig album, mooie vestjes. En ja, op vinyl is hij ook nog wat te verkrijgen. Together met Jan de Vries dus. En Bonne van der Wal. Nice mistit. En dan mag ik het even goed zeggen. Jury Portier. Dat is een jury portier van meidje. Maar dat is voor je internationale carrière, of niet? Nou, ik ben juist van mijn internationale carrière naar Nederlands teruggestapt. Dus nee, gewoon lekker portier of jury, het mag allemaal. Oké. Van origine een Ljouter. Maar je zegt het zelf al even, want je hebt in Berlijn gewoond. Ja? Nee, ik kom niet uit Leeuwarden. Nee? Nee, dat wil ik liever maar niet op mijn schouders dragen. Ik ben een Zeeuw, maar ik ben een surrogaat Leeuwarder. Ja. Ja, jij woont hier toch? Ik woon hier al 4 jaar. Ja. Nee, ik denk al. Ik heb ja. Nou, maar dan noemen we je gewoon een Ljouter, ja? Nee, maar hartstikke fijn. Ja, maar ik wil me ook niet voordoen als iemand die ik niet ben, hè. Maar het voelt wel altijd alsof ik er hierbij hoor. De Friesen zijn hartstikke aardig. Ja. En hoe komt de Zeeuw in Ljouwert te lonen?
iedereen maakt wel eens een fout in zijn leven. En, Nu maak je geen vrienden met de Leeuwarders, hè? nee, het verhuizen was de fout niet per se. Maar de persoon waar ik bij in ben getrokken, dat bleek later een foute keus. Maar Ja. ik ben blijven hangen en ik heb het hier hartstikke naar mijn zin. Oké, ja. Berlijn, ook in verband met de muziek of was je daar voor een andere reden? Nou, toevallig ben ik... Ook voor de liefde? Ben ik daar ook? Ja. Kijk, daar zou je een heel interview aan kunnen wijden, denk ik, aan mijn relatieverleden ondertussen. Maar, nee. Maar ik stel soms vragen en denk, wat haal ik boven? Nee joh, ik durf overal over te praten. Nee joh, ik ben op mijn 19e met een klein koffertje naar Dublin vertrokken, naar Ierland. En daar heb ik 1,5 jaar gewoond en toen ben ik in Berlijn beland. Ja. En daar ben ik echt 6,5, 7 jaar gebleven. Van de muziek geleefd en... nu 4, 5 jaar weer terug in Nederland. Ja. En hier blijf je wat hangen of heb je nog meer internationale ambities, ideeën, dromen misschien wel? Nou, als de dromen in Nederland niet... als de dromen niet zo uitkomen als ik ze zou willen... dan vertrek ik misschien nog wel eens naar het buitenland. Maar ik heb het hier verder, is het gewoon hartstikke relaxed in Nederland, hoor. Ja, maar ja, wel koud en mistig. Daar heb ik geen last van. Ik kom niet zoveel buiten, Willem. Dus als je het me niet zou vertellen, zou ik het meestal niet doorhebben. Oké, dan gaan we dat wegzwijgen, want wij wachten nog steeds op een echte Friese winter. Even over dromen gesproken. Wat is je droom? Wil je een praktische of een onwerkelijke? Doe van beide een beetje. Een praktische droom is een theatertour doen of ooit op Concert at Sea spelen. Dat lijkt me heel tof, want dat is in Zeeland. Ja. Een niet zo praktische droom is een theatertour. Dat is wel echt mijn doel momenteel. Doel in je leven is dus liedjes schrijven, mag ik het zo simpel zeggen? Ja, ik zou gewoon liedjes schrijven en verhalen vertellen. Zowel over mij als ik heb een plan om andere mensen hun verhalen te gaan vertellen. Okay. Op een muzikale basis. Tegenwoordig in het Nederlands is het niet altijd zo geweest, geloof ik, hè? Nee, ik ben eigenlijk een jaar geleden pas begonnen met in het Nederlands te zingen en te schrijven. Dus voor mij is dit nog steeds erg nieuw. Maar het is dus weer een uitdaging. Want dat had ik wel een beetje nodig in de muziek. Na 6, 7 jaar in het Engels te schrijven. Ja. Portier, gewoon zo ben je te vinden op internet? Ja, overal portier of portier_music. Voor het geval portier al bezet was. Maar nee, Instagram, Spotify, Facebook, alles hebben we gewoon portier. En dan vind je het wel. Ja. Hartstikke mooi. Stel nog even de band voor als je wilt. Ja, zeker. Op de bas hebben wij Brian Robert. Op de leadgitaar hebben wij Timo. We hebben daarop de cajon Thea. En hier achter mij op de piano is Jesper. Oké. Stuck in Live spelen. Ik ben blij dat je er bent. Kom hier nog eens weer, zou ik zeggen. En follow your dreams, zeggen ze dan in de muziek. Gewoon volg je dromen. Maar volgens mij ben je redelijk fanatiek, dus dat gaat wel goed komen. 100%. En we gaan ook zeker terugkomen. Oké. Live in Noorderwien. Ik hoop dat je mij nog horen kan en mij nog steeds begrijpt. Ik loop nu al een tijd in mijn eigen onzekerheid. Ik weet niet zo goed wat ik moet doen en wat nog bij je blijft. Als ik van afstand zie hoe mama dan weer bij je staat, dan is het lastig om te zien hoe het nu met je gaat. Hoe de man waar ik naar opkijk mij nu veel te vroeg verlaat. Maar als je gaat, weet dan hoeveel je voor me achterlaat. Ik doorga alsof jij nog steeds naast me staat. Het is nog niet te laat om te zeggen wat ik voel. Als wij straks samen wat meemaken voor de laatste keer, wrijf met mijn handen in mijn ogen en denk telkens weer. Als afscheid nemen niet bestaat, waarom doet dat dan zo'n zin? Ook al heb ik verdriet dat je niet veel langer bij me blijft, hoop ik dat je vrede vindt en eindelijk weer wordt bevrijd. Daarna komt alles wel weer goed,
op zijn eigen tijd. Maar als je gaat, weet dan hoeveel je voor me achterlaat. Dat ik doorga alsof jij nog steeds naast me staat. Het is nog niet te laat om te zeggen wat ik voel. En ik denk aan toen we nog steeds samen alles konden doen. Toen me veilig naar bed bracht met een dikke zoen. En hoeveel warmte je me gaf. En als je nu nog één keer kijkt, zie je dan niet hoeveel ik op je lijk. En wat ik van je geleerd heb altijd bij me blijft. En dat zonder spijt onze wegen uit elkaar kunnen gaan. Ik begrijp niet wat jij zegt. 'S avonds vrolijk naar ons bed, maar 's ochtends merk ik altijd jouw verdriet. Hoe vaak heb jij het nu gezegd? Je twijfelt en je weet niet echt of je mij nog wilt, of stiekem toch zal gaan. Ik zie ook wel mijn fouten en moeilijk ben om van te houden. Maar geloof me, ik zou alles voor je doen. Maar morgen ken ik je naam niet meer. Ik laat je los voor een laatste keer. Nou wil jij dat ik verander, of eigenlijk een ander ben. En zie je niet als je naar me kijkt, dat er zo niets van mij overblijft. Ik hoop mezelf weer wat te vinden na vandaag. Weet jij niet hoeveel pijn het doet dat je niet meer naar mijn liefde zoekt? Man, ik was altijd zo blij om jou te zien. En praten deden wij zo graag, en dan leek de tijd soms stil te staan. Had ik toch meer moeten luisteren naar jou. En het is moeilijk af te leren, het niet steeds weer te proberen. Maar uiteindelijk is het ook voor mij genoeg. Dus morgen ken ik je naam niet meer. Ik laat je los voor een laatste keer. Nou wil jij dat ik verander, of eigenlijk een ander ben. En zie je niet als je naar me kijkt, dat er zo niets van mij overblijft. Ik hoop mezelf weer wat te vinden na vandaag. Morgen ken ik je naam niet meer. Ik hoop mezelf weer wat te vinden na vandaag. Morgen ken ik je naam niet meer. Ik laat je los voor een laatste keer. Nou wil jij dat ik verander, of eigenlijk een ander ben. En zie je niet als je naar me kijkt, dat er zo niets van ons overblijft. Ik hoop mezelf weer wat te vinden na vandaag. Morgen
mooi, maar een jong talent in de studio hier rond te treffen. Hij komt van origine dus uit het mooie Ceylon. Wij Berlijn, Ierland en dan in Ljouwteloon komen goed. Het verhaal weer wel duidelijk. Hij maakt mooie vestjes in ieder geval. Als muziek is op internet, nogmaals, maar stemmen op Portier, zie ik je. De gast die naar wijs die is wel vaker west. Het is een echte Noorderling. Amelandse roots, spelen de proto. Zie ik met Bert Herink overigens. Maar hij heeft nog een oren muzikale maat mee. Martijn van der Zanden, welkom. Wie heb je meegenomen? Jasper Blokzeil. Spelen jullie vaak met z'n tweeën? Wij spelen regelmatig. En ik zal eerlijk zeggen, Jasper die leert mij ook piano spelen. Oh, dat is wel mooi. Ja, dat is supermooi. Ja, absoluut. Want hoe is het bij jou begonnen? Ooit met gitaar alleen? Het is begonnen met de blokfluit, Willem. Ja. Het is een beetje traditioneel, hè? Ja, dat is best wel traditioneel. Ik zou je zeggen, het is ik zal het kort houden. Ja. Op een gegeven moment, die blokfluitleraar die was nooit tevreden met hoe ik het deed. Maar op een gegeven moment zat er een sinaasappelpit voor in mijn mondstuk. En toen heb ik gefloten voor de hele groep. Hij vond het prachtig. Oké. Ja. Geniaal begin van je mooie muzikale carrière. Ik kreeg er bijna geen geluid uit, maar hij vond het mooi. Dus zo ging dat. We blikken vooral vooruit, maar ook een beetje terug natuurlijk, 2024. Ja. 2 woorden, superheld. Een album kwam uit. Ja. En op tour met Bert Herink. Ja, het was eigenlijk een fantastisch jaar in die zin. In juli was mijn tweede studioalbum uitgekomen. Ik heb onwijs veel gespeeld met Bert Herink. We hebben een nieuwe show in elkaar gezet voor aankomende jaren. Wat ga je doen trouwens? We hebben classic country deden wij. Soms hier en daar wat rock, classics er tussendoor. Maar we gaan nu ook een soul show doen. En dat is ver uit mijn comfortzone, Willem. Ja. Maar zoals Bert zegt, wij kunnen dat. Ja, en dus doe je het gewoon. Ja, precies. Ja, natuurlijk, superheld. Prachtig album. Daar ben je nog steeds eigenlijk nog mee aan de gang? Of ben je eigenlijk al stiekem weer met nieuwe liedjes bezig? Ja, ik ben stiekem met nieuwe liedjes bezig. Ik heb er heel veel zin in. Ik heb voor Bert's show eigenlijk ook verschillende nieuwe gitaren gekocht. Echt goede gitaren deze keer, Willem. En dat is gewoon een genot om op te spelen. Je stond niet slecht bekend, hoor, wat dat betreft. Nee, maar het is echt leuk om een mooie nieuw instrument uit te zoeken. En ik hoop het aankomend jaar gewoon lekker op een zolderkamertje te gaan zitten oefenen en dingetjes uitwerken, teksten schrijven. En af en toe even de natuur in, zoals ik dat zei, om wat de inspiratie op te doen. Dus zo gaan we het doen. Ja, want Belofte vanavond was je eerste album, Superheld de tweede. Zo'n derde. Heb je ooit eens idee al gehad om het heel anders te gaan doen? Of denk je toch stiekem, mocht er zo'n deel 3 komen, dan wordt het echt wel weer een Martijn van der Zanden plaat? Ik ga proberen wat dingen anders aan te pakken. Ik heb al een tijdje een synthesizer staan. Die staat aangesloten op mijn recorder. Dus daarmee ga ik een beetje klooien. Ja. Ik wil ook wel weer wat Engelstalig gaan proberen. En zelf ook een eind komen. Ik heb de afgelopen albums met een producent gewerkt. Harmen Ridderbos. Fantastisch om samen te werken. En hopelijk kunnen we later ook weer deze opnames verwerken. Ja. Maar ik hoop echt zelf al heel veel in de stijgers te zetten. Dus dat is ook een verschil. Genoeg ambities voor het komende jaar dus ook? Absoluut, Willem. Ja. Verder nog plannen? Nou, dit is genoeg al, denk ik. Goed voor mijn gezin zorgen. En sporten, hè? Sporten? Ja, zeker. Oké. Hoe kom je op die leeftijd? In beweging blijven? Ja. Ik word steeds strammer, Willem. Ja. Dus dat moet gewoon gebeuren. Ja. Hou maar op. Goed. Ik laat jullie nog niet gaan, want zij gaan bij je spelen. Martijn van der Zanden. Ja, live in Noorderwien. Zag de Beatles op tv, kreeg een gitaar en leerde elk akkoord van Penny Lane. De laatste schooldag speelde hij met band, werd verliefd en zijn gitaar kwam op de tweede plek. Hij schreef liedjes over liefde, 2 per jaar en soms niet 1. De tijd verstreek, maar hij gaf alles voor de mensen om zich heen. Ze verhuisden voor zijn werk naar Hogeveen. Alles leek vanzelf te gaan. Hij kreeg 2 meiden en de zon scheen. Met vrienden maakte hij het liefst muziek. Soms trad hij op, maar meestal dronk en praatte het publiek. Hij schreef liedjes over liefde, 2 per jaar en soms niet 1. De tijd verstreek, maar hij gaf alles voor de mensen om zich heen.
het ziekenhuis. Een dochter was gescheiden en zijn cd kwam bijna uit. Hij schreef liedjes over liefde, 2 per jaar en soms niet 1. De tijd verstreek, maar hij gaf alles voor de mensen om zich heen. Hij bleef dromen van een band, zijn laatste show was een succes. Johan raakte iedereen, vanaf die nacht was hij een held. Vaarwel, vaarwel, mijn held. Vaarwel, vaarwel, mijn held. Vaarwel, vaarwel, mijn held. Vaarwel, vaarwel, mijn held. Altijd tof. Martijn van der Zanden, weer even in de studio zien te komen. Maakt het mooie muziek. Echte Noorderling, Amelandse roots. Hij doet een heel proto in het noorden. Ik onderhoor dus met Bert Hering. Die meer het leven. Dus ja, mooie vestjes. Nederlandstalig. En we blijven hem zeker volgen. Ja, het zit er haast op. Dit is al even van Noorderwien. Ik ga nog even hier een mooie opname te gaan. De skaafsessies. De hardcore versie. Ja, dikke gabber. En hardcore is dat. Daar gaan we nog een hele mooie opname van Lil Pier te lezen. We beginnen er hakkert uit. En ik zeg maar niet een ding. Oort na je weekend. Dit wie Noorderwien. Jong boy die elke dag om de was in op de fiets totdat zijn baas is in hem zei dat hij het oren van die ziek. Hij die eerste te vaak vraagt toen echt normaal niet functioneert. En in die kan hij nog wat duurder dan dat van de fiets. Ik wil voor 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 Op de fiets die doppelt dinsdag en de waas, je breekt de week. Op de toos je karaoke, en vreet is het oké. Dan op sneun is er reis helemaal geen reden om te soepen. Maar dan is toch iedereen vrij, dus veel tijd zich geroepen. Op snij moet alles uitgebreid, nabepraat worden. Dat duggen ze uiteraard net zonder een kaartfuske. Op de man, je ben ik brak, dus praat ik even kus mooi niemand. Dan begint er na je weekend, maar compleet dezelfde ziekjes. Even wat? Pieken terug met stro, Ik maak je no, Jou wordt op zijn kop, Jou wordt op zijn kop, Jou wordt op zijn kop. Ik dank je zin me in een baan. Natuurlijk, ik zag geen jou toe voor een vrouwtje. Van ben al hier en dan dit dat nog maar één wachtje. Deze man, je feel like me zo fucking kut, ik wil verrooien. Natuurlijk, ik dank je zin me in een baan. Natuurlijk, ik zag geen jou toe voor een vrouwtje. Van ben al hier en dan dit dat nog maar één wachtje. Deze man, je feel like me zo fucking kut, ik wil verrooien. Ik wil voor